heb bij mij in de studio Emily, zoals ik het al had aangekondigd, zou ik jullie de Surinaamse sterren laten zien. Emily, welkom. Ja, dankjewel Gilly. Alles goed? Ja, helemaal prima. En Emily in de studio met Sranantaki. Sranantaki 10. Wat kan jij mij daarover vertellen? Ik weet het, maar ik wil het van jou horen, van de Surinaamse artiesten. Nou, het is de 10e editie en voor mij een hele grote eer en een waar genoegen om deel uit te maken van deze Sranantaki. Ja, misschien kan je de mensen vertellen waarom. Waarom? Omdat het gewoon iets is van Surinaamse artiesten, allemaal samen op één album. Ja, dus die Bondroe trekt je meer aan elkaar, de artiesten bij elkaar. Ja. Verheug je je misschien om samen met al de artiesten te zijn? Want ik weet dat je optreedt in Suriname, je bent ook heel erg bekend. Dus je zal wel vaker met artiesten op één stage zijn, maar Sranantaki is toch wel anders. Waar we toch veel meer artiesten hebben, veel meer culturen hebben en veel meer producers, organisatie op één podium, op één locatie. Is dat waarom je je misschien verheugt? Of? Ja, maar dat is altijd geweldig om veel artiesten, Surinaamse artiesten bij elkaar te zien. Het is gewoon one love. One love? En, Ja. dus dat trekt jou meer aan? Ja, tuurlijk. Die one love? Die eenheid. Ja? Ja. Maar wat zing je? Zing je alleen? Wat voor soort muziek zing je? Nou, ja, ik heb mijn eigen muziekformatie en wij spelen dus voor alles. Dus allround. Maar mijn roots is dus eigenlijk pop Java. Pop Java? Ja. Dus je kan Javaans zingen? Ja, ik kan voor alles zingen. Versta je ook Javaans? Ja, laat me zeggen de basisdingen. Ik ga lastig doen. Ik ga Emily vragen om een stukje Javaans voor ons te zingen. Ik weet dat jullie dat ook willen horen, toch? Misschien kan je een stukje Javaans voor ons zingen. Namong aku ngenteni katresnanmu mergo aku seneng kowe oh rino wengi pengen weruh sliramu pancen kowe sing tak senengi. Wauw. Ja, en dat is een stukje van mijn nummer Aku Seneng Kowe en dat betekent ik hou van jou. Oké, maar ik ken haar, behalve van haar tracks, Javaanse tracks, ken ik er ook van een hele populaire track die ze laatst heeft uitgebracht met, als ik het goed heb, Scrappy Way. Jawel. En dat is een beetje, ik heb net geluisterd naar Javaans accent, no? Want bij hoe je die track met Scrappy Way? Sama Kalio. Sama Kalio. Ik ga lastig doen, ik wil ook een stukje van Sama Kalio horen. Ik wil kijken hoe je dat hebt, weet je? Of als je in de studio kan staan, kort of als je het gewoon kan doen. Oké, een stukje refrein. Chamigo, sama Kalio. Mi que chamigo, sama Kalio. Duno, chamigo, sama Kalio. Mi que chamigo, sama Kalio. Ja man. Nou, Emily Sranantaki 10 belooft heel veel, want je hebt het gezien, ze kan jullie ook verrassen morgen en ze zingt een full Saramacans of Okans nummer op Sranantaki. Dus wil jij weten wat ze gaat doen op Sranantaki, moet je Sranantaki gewoon blijven volgen. De nieuwe mix komt eraan, Emily gaat het doen, de andere artiesten gaan het doen, maar niet te vergeten, ze heeft ook een hele speciale shout-out te sturen naar een bekende, want Sranantaki heeft altijd verschillende artiesten, verschillende culturen. En we hebben voor Emily ook eerder op de Sranantaki mix een Javaanse artiest gehad. Weet jij misschien welke artiest dat is? En dat is Jogaman. Jogaman, ken jij Jogaman? Jawel, hele goede mattie van mij. Ja? Al jaren. Al jaren? Ja, en hij is altijd iemand geweest die achter me staat en achter me stond. Tot nu toe nog steeds achter me staat. Ja, Jogaman. Oké, Jogaman, big up yourself. Ja, Jogaman heb ook gehad in Sranantaki en Lagi Mati kennen we allemaal. Lagi Mati toch, nog een broeia systeem. En dit is mijn actie met Gilly. We willen dat soort dingen weer hebben. Sranantaki, Lagi Mati, dus Jogaman, get ready. En Emily, ik wil Emily bedanken. En misschien heeft Emily nog wat te zeggen aan de fans
Isabel, het is geen journaal, het is geen biggie show, het is gewoon Stranantaki 10. Dus we doen wat we willen en we doen het, want Asana Stranantaki 10. En naar Heer Kondre moest bewegen, wie speelt idee en neem ik uit. Dus Emily gaat jullie nog even laten bewegen en dan gaat ze jullie zeggen waar jullie haar allemaal kunnen vinden. Ja, ik zou zeggen, wel, big up aan al mijn fans natuurlijk. En natuurlijk Splashmaster Gilly. Lobby. Stranantaki. I the current boy shock man there. What? Stirring up to the world. Yeah, it's when we pull up. When we pull up. We are doing it. I am Splash Master Gilly. I run the thing again, I bring it back. When we pull up, Shockman Flash